Lieve controleren, allereerst bedankt dat u eerst een prinsessen moet geroepen. Veerens oud-prinsen zitten er natuurlijk heel blind. Vreugd, wie van als prins werden uitgeroepen, hadden we toch allemaal een beetje een fantasie. Ik heb meisjes verseren, ja ik heb lekker de uitgezocht natuurlijk. Maar de rest wel. En met een beetje geluk, wilden dan van die prinsen, alle ketenijen. Eén ding weet ik van zeker, Enrico en Christel, die kennen die groot nijen, die hebben 2 prinsen verzorgd. Maar ik kent Anne niet. Ja, ik heb geen ex-vriendjes van Anne gevraagd, maar niemand durfde eigenlijk te zeggen of Anne een beetje groot wordt in het nijwerk. Misschien dat ze bang zijn voor Enrico, zou zomaar kennen, ik zou het niet gek vinden. Marcel, daar lukt zich er ook niet over uit wie het is met het nijwerk van Anne. Dat is wie ook. Wat ga je doen? Oh, doe maar. Oh, ja. Kijk, en als je kent ergens voor een pap, en dan ziet dat zijn dochter geen ei wordt. En vorig jaar wie Anne werd uitgeroepen als eerste prinses, toen wist ik jullie dat gewoon verloren. Tegen Anne nijles geven. Volgens mij moeten we de eerste test doen. Dat liep ik niet onzijdig, net. Kent zich een beetje nijen. Dat denk ik niet. Dat geloof ik niet mis. Hier is de nummer. De wilt niet de APK, toch? Ja, maar wat is dat? Hier. Heb ze kragen? En een nog? En nog. Laten we eens even zien of ze kind nijen überhaupt. Ga maar eens lekker fijn likken. En deze dat fijn in de log. Christel, doe het heel goed. Wie is er een draad door de naald? Christel moest ze dan doen. Gewoon een Ja, zeg maar. puntje, Ja. een puntje eraan zuigen. Dus laten we los met beginnen, Anne. We hadden een beetje op tempo, hè. We houden altijd een beetje snel mee, hè. Zet ik maar even, doe dat even. Goed zoeken, hè. Wie de bruin ook in. Misschien dat dit jaar leuke moes in laten zien, dat het naar je bespoeling. Je best er al wel geworden, heb ik gehoord. Is allemaal iets zo lang gedaan. Met je nijden. Wie het zich dat doen? Het is hier de zus. Maar wat vies. Marcel, is hij al iets zo lang gedaan? Ja? Oh. Dat heb je niet zo wat, dat was er lang van. Zoeken aan het puntje. Zoeken. Het mam netjes. Ja, Hallo, ja. goed. Mam had al veel woorden, heb ik gehoord. Oh. Die gaat er nu niet meer vinger op. Misschien weet je het beter als Marcel op de buurt is. Moet ik maar aan. Wat zijn ze dan? Wat zijn ze normaal al hier in bed als ik geen tijd? Wees dan heel veel. Die, oh, wat zijn stik dan als het naar je bent? Heeft u een rugveur of wat? Is hij zo slecht in bed? Ja, Remy. Zeg maar goed, laat maar. Het we kunnen zitten. Dit kent er niet wel in, nee. Dit weet ik niet.
Dan kijk je nu weer. Zeg maar die normen, dat zijn de priks. Dan doen de anderen wie ik, hè. En dan heb ze vorige week nog gezegd dat het een pak was. Wat ze wel heel leuk zo'n vinger om aan te doen. Een piemelpak. En dan hoort ze dus volgende week zonnig op een oud-Trentse kiemen. Mogen ze door de ganse dag rondlopen. Mogen ze met dat ding zwaaien. Niet vandaag. We laten het gewoon even zien. Dan zullen ze niet goed vleien. Dat zou niet netjes zijn. Maar voor diegenen die volgende week naar het oud-Trentse kiemen komen. Dat is altijd een pakje. De Nederland? Ja. En dan kunnen ze het hek laten zien hoe de knijp moet werken. We moeten even met echt werken. We moeten echt met de echte Nederlands. Dus, ik weet niet of ik het wil zien, maar zo, maar... Anne, dat horen het. Mensen, waarom geeft ze niet meer? Waarom? Door eigen angst voor Rico. Nou, dan doe ik even voor. Wie deed ze dat? Keuren wordt het groot, kind Anne toch een beetje naar je. Wat? Ja, het ding eigenlijk, dat weet ik hè. Hey, je moest ik laten zien wie dat is. Ze hebben in ieder geval die best gedaan om te naaien. Dan vind ik het leuk dat ze bij ons erbij komt. In ieder geval is het niet nog aan die kunnen begrepen, dan als u ze wat weer. Dus Anne, van harte welkom. En voor en hoe is het dan? Ach, dat vind je joh. Ik zie dat toch niet door dat ding. We hebben ons toch eigenlijk vermoed het enigszins speciaal gehouden. Maar uiteraard hebben we dit verhaal het Afrikaan hebben. Dus wil ze maar aandoen, wil ze hem opmaken, wat wil ze doen? Dat is toch verschrikkelijk. Maar goed, ik heb eerlijk gezegd gehoord dat volgens mij de grond ons nog nodig heeft. Change of plans. Ja, we zijn inderdaad eens gewijzigd. Ik heb een hulp nodig. Blijf maar even rustig zitten, want we moeten wat gaan doen. En een aantal man hem even vasthouden of althans zorgen dat er iemand op plaats afkomt. Er moet hier komen staan. Er moest komen hier staan. Dan ligt iemand staan zo hoog met de zaal in. Zo. Die hebben een dochter. Want, jongens, laat gewoon dat nog aan, want hij gaat nu echt nerveus. Ik heb niet opgeten. Want we verwachten het krukje nog afkomen. En dat gaan we doen. Anne. Ja, zeg dat. Ik doe nog maar uitvoerig. Uitvoerig kijken. Niet, hier is een groentje alvast. Nee, ik heb het aan neer. Nee, kijken. Oh ja. Moeten die gewoon op links doen? Die zussen niet. We moeten snel, het is echt spanning. Ja, goed. Ja, die is 2 keer ooit. 1 keer. 2 keer. Dat is een beetje dood. Ja, ik wil dat nog een keer. Goed. Nou, dit staan. Dit zal maar staan. Heel veel stekking op. Goed, dus draai die om. Zo, nu gewoon je Anne. Draai die. Een beetje nog. Zo. Ja, niks doen.
We gaan nog aan het woordje hebben. Nou ja, pap, in Kreun kan je natuurlijk Gertrud Krel. En ik had er eigenlijk ook helemaal niet bij nagedacht. En toen ga je een aantal ideeën wie ik dat Gertrud zou willen. En ik wilde het tegen natuurlijk niet makkelijk maken, want ja, dat is mijn pap. Maar ja, dat is mijn pap, dus ik weet ook wat dat ding op handen. Ik heb even met mama erover gehad. En we hebben een perfect idee. Ik heb 2 van 50 cent. 1 van 10 cent. En 1 van 1 cent. En dan mocht ze in deze bak mocht ze dat gaan kraaien en gaan vingen. Ja! Als je het nog niet weet, mijn pap haat sofa. Als mam de hangen en hij het gesmeerd staat, dan werd hij helemaal kriebelig. Ja, dan gaan de horen bij je man. En dit is een bak met zout. Dat is lekker. Ik heb het. Oh, jammer. Maar waarom maakt ze gewoon kapot? En er is er nog een helemaal goed, pap. Nee, nog niet. Nee, hij moet het lekker insmeren. Het was nog 11 cent. Ik heb het. Nee, dat is het nog niet. Dat kunt ze niet zo makkelijk vanaf. Goed vullen. Oh jawel, het wel. Maar dan moet je wel een dingetje extra vullen, wat ze weet. Ja, dat kan dat. Ja, allemaal bij deze, volgens mij zeer ludiek. Mannen van het APK, dank voor uw steun. En bij deze het krukje voor deze. Dankjewel. Gerne Buitenmars is afmars door ons APK. Walking down the street and my new freak, yeah. This is how I roll, animal print, bands out control. It's Red Bull with the big ass ball, and like Bruce Lee, where I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops, like they're Anders